Yo, kids for Game Max, welkom bij een nieuwe Mindtopia video, mensen. Vandaag zijn we weer eindelijk een keer op Mindtopia, mensen. Even kijken, staat mijn auto jump aan? Nee, het staat uit. In ieder geval, mensen, we zijn er weer vandaag. Door was een like. Hier kunnen we de 500 likes aantikken voor deze speciale 1 april aflevering, mensen. Ja, de 500 likes, dat moet lukken. En ben je nog niet geabonneerd, doe dat natuurlijk ook direct eventjes. Dat zou tof zijn. En jullie denken, wat doe je nou om letterlijk zo laat op Mindtopia? Ja, het is nu 1 april en er zijn allemaal grappige dingen in Mindtopia toegevoegd. En misschien kunnen jullie al een deeltje zien, maar je kan het al zien. Er staat rechts in beeld mijn scorebord, dus allemaal in het Duits, zoals je kan zien. Er staat hier tijd, zeit, of hoe je het ook uitspreekt, temperatuur, 115 graden. min 6 miljoen, heb ik nog wel geld? Heb ik nog wel geld of sta ik nou echt 6 miljoen de min? Oké, nee, ik heb het nog wel echt. Ik wou net zeggen, als ik dan echt 6 miljoen in de min stond, joh, holy shit. Dan had ik niks gekregen. Ik heb een level van 9001. Dus mijn level is 9001. Dat laat ik zo meteen in de chat zien, maar daar is ook iets anders aan. Mijn Tauglichkeit is fitheid. Ik weet niet hoe je het uitspreekt, maar Tauglichkeit. Ik weet het niet. Niveau, konto, saldo, temperatuur, zeit. Ja, dat kan ik nog wel uitspreken, maar Tauglichkeit, nee, dat kan ik niet uitspreken, maar dat is dus fitheid. Dat is een beetje aangepast in het Duits allemaal, het scorebord, maar dan ben ik eens achtergekomen, druk je op tab, dan is alles ineens helemaal anders, behalve de staf. Ik zit nu ineens in, welke stad is dit? Ik weet het eigenlijk niet, oh ja, de Hill. Ik ben dus ingeschreven in de Hill, terwijl ik in Malibu zit, en Jipje Martijn deed, je ziet, wacht, zie je nou wel normale naam? Oh nee, hij is ook iets anders. Ik weet niet welke stad hij is. Martijn. Kijk. Oh, hey, ik verklap het volgende al. Nou, hij reageert niet. Kijk, alles wat je typt. Dus ik zal een keer zo typen. Ik heb heel veel puntjes. Elke, kijk. Ze hebben dus zo'n regenboog ding gemaakt. Met elke, lettertje of cijfertje dat je typt. Dat er weer een andere kleur komt. Je bent CEO, dus iemand die bij de politie werkt staat CEO agent ofzo. Of ja, ik ben gewoon burger, dus ik heet... Hey! Reageert hij niet ofzo? Hallo? Martijn! Heeft hij de gekke... Heeft die gekke bot aanstaan ofzo die rondjes rent? Hij reageert. Oké, hij is dus nu... Oh, hij is Mindtopia ingeschreven en hij is nu... wat is het eigenlijk nu? Kijk, hij is CEO, medewerker gemeente Atlantis. Dus er staat overal CEO voor. Die water. Een blikje in die water. Kijk, hij is CEO. Eerst is hij normaal eigenaar die kloots, maar nu is hij CEO eigenaar die kloots. Thanks. Was voor te showen in de video. Chris. Kijk wat Chris is. Wat is Chris? Type Chris. CEO. Hij is CEO. Nou, in ieder geval, dat is dus veranderd. Je bent level 9001. Dus dat is wat chill. Ik hoop dat ik hem ook hou. Maar ik weet niet wat mijn uurloon is. Slash list moet ik niet hebben. Slash time. Ah, ik krijg pas over een half uur mijn uurloon. Dat zal ik niet halen in deze video. In ieder geval, dat is er dus een beetje met 1 april op Mindtopia gedaan. Maar, dan ga ik zo meteen ook even de lobby laten zien. Maar eerst gaan we nog even pranken op Mindtopia. Als een winkeltje open is. Is hij open? Ah, hij is niet open. We moeten natuurlijk wel even een 1 april prankje uithalen op Mindtopia. We moeten even een winkeltje vinden. Alleen ik ben bang dat de winkeltjes gesloten zijn om 2:15 s'nachts. Wat zijn die daar aan het doen? Zijn ze aan het handelen? Jongens! Daarachter... is... 1 mil giveaway. Gaat meelopen! kijk! 1 april. Prank!
Prank. Jouw ma, zegt hij. Oh, dat moest ik gewoon even doen. Je zit in de vid, XT. Goldcoin kopen? Nee. Ik moest even een prankje uithalen, jongens. Ja. Ben in record. Nou, jongens. 1 april. Oh. Jongens, wat is eigenlijk de beste 1 april grap die jullie tot nu toe hebben meegemaakt, mensen? Laat het even achter. Oh, hij heeft de goldcoin. Zie ik niet in mijn texture pack. Ik zie het niet in mijn texture pack. Maar dat is een goldcoin dus. Ah, nieuwe pack. Ah, moet ik nog even downloaden. Oké, 3 mil. Verkoopt hij hem? 3 miljoen. 100 mil kappen. Dan niet mensen. Hij wou het niet doen. Maar ja, ik bouw 3 miljoen, maar hij deed het niet, zoals je zag. Jammer, ik had wel die goldcoin willen hebben. Maar ik denk niet dat hij hem verkoopt. En zoals je ziet, ik wil echt weer terug. Kijk, als ik type heb ik wel trouwens Malibu, dat wel. Level 9001. CEO burger. Ik ben CEO van de burgers, jongens. CEO van de burgers. Kappa. En ja, ik heb wel hier mijn Malibu kleurtje. Dat is wel nice. Ik ga even met mijn scooter rijden. Want ik heb natuurlijk eventjes een winkeltje nodig. Oh, wacht. We zouden trouwens ook naar de lobby gaan. Want daar hebben ze ook wel, ja, echt. dingen veranderd met 1 april. Wat, ja. Een beetje gaar is. Want dat ga ik zo meteen laten zien. Namelijk, iedereen op de lobby is een dier of een item. Ziet er echt grappig uit. Even kijken, kunnen we nou eventjes, wie is online? Ja, niet echt iemand, hè. Is hier nog een winkeltje open? Maar in ieder geval, mensen, ik ben best benieuwd naar jullie 1 april pranks. Wat jullie allemaal hebben meegemaakt en gedaan hebben. Ja, ik ben bang dat er niks meer open is. Wat vinden jullie van mijn scooter, mensen? Ik gebruik die scooter echt de hele tijd. Die video heeft echt veel views gekregen en de likes, dat is ook super nice. Binnenkort gaan we misschien weer eens nieuws kopen daar. Maar eerst even sparen en ja, de veiling verkopen of weggeven, want dat heb ik nog steeds niet gedaan. Maar gezien de gemeente er helemaal 10 weken dicht is, maar als het goed is komt de update eraan. Oh, wow. Hij heeft echt een ziek setje, man. Oh. Knuffel Marokkaan heet hij. Hij heeft echt een ziek setje. Ja. Het is echt moeilijk. Gun eens 2k. Als jij me 3k gunt. Nou. ik zei. Ja mensen, ik kan niet iedereen geld blijven geven. Als ik iedereen geld geef die dat aan me vraagt, dan ben ik arm. En ik wil een beetje boven de 6 miljoen blijven. Dus ik ga nou niet random geld weggeven. Maar hier is dus ook niks open. In ieder geval, wat kunnen we nog doen als 1 april grap? Ik weet het niet. We kunnen wel even naar een lobby gaan. Dan moet ik eventjes... Oh, mijn scootertje oppakken. Dan gaan we naar de lobby toe. Ik heb wel mijn topje textpack aan. Ik weet niet of het uit... Oh my god! Oh, ik ben de enderpearl. Ik ben de enderpearl. Check mij. Ik ben de enderpearl. Ik ben de enderpearl. Lol. What the fuck. Als je dit bent. What the fuck. Ja, gelukkig ben ik dit niet. Misschien als ik een andere lobby join. En je hebt trouwens nu een black loot creator. Ja, ik kan er geen openen. Ik heb niet genoeg XP. Trouwens, je ziet het ook al hier. Ja, ik kan het niet doen. Hier XP is JP geworden. Typ XP voor gratis, voor XP. Typ XP, kijk als mensen gaan typen. Ja, doe even. Dan kan ik laten zien in mijn wit. Als iemand even XP typt. Zie je, kijk. XP, ja, alles wat XP is veranderd naar JP, dat is echt grappig gedaan. Als iemand XP in de lobby typt die JP. Kastelen, ja, ik kan dat niet. Zeg eens morgen als je Abel ziet. Hoi den Donia. Nou, bij mij niet. Bij mij werkt het niet in ieder geval. Misschien dat ik YouTube rank heb, ik weet niet. Kan best. In ieder geval, kunnen we nog een loot crate openen voor de video? Nee, heb ik al gedaan. Nou, GG. Heb ik ook al gedaan. Ja, ik kan alleen de legend doen, maar dat ga ik niet openen. Want dat vind ik zonde. Willen jullie trouwens weer een nieuwe crate opening video? Laat het natuurlijk ook even achter.
Maar ik heb jullie een beetje de grapjes van 1 april laten zien op de DDG-sub. De lobby heb je er al, ben je allemaal zo gaar beest. En allemaal dingen als je bijvoorbeeld de XP type van JP en als je Mindopia type was er ook weer iets anders, ik weet niet meer precies. Allemaal wat het was, maar dan moet je allemaal maar eventjes online komen en dan zie je het vanzelf. In ieder geval mensen, dit was dus een video zo nog even op Mindtopia join, want het is natuurlijk eigenlijk een Mindtopia aflevering. Het is natuurlijk wel grappig wat ze hebben gedaan op Mindtopia met al die kleuren. Het zal ja, vandaag wel grappig worden in de middag als er ja, heel veel mensen allemaal zo typen. En ja, alles in duis staat, min zoveel geld hebt en zo, dat zal wel grappig worden. Dus in ieder geval, wil je het ook checken, kom online. Wil je een keertje 9001 levels hebben, kom online. Kijk, wat? Oh, hier. Hij is nu bij Wastelands. Iedere keer als je opnieuw joint ben je weer wat anders ofzo. Niet. Dat is JV Video. Nou in ieder geval, dit was dus de video mensen, bedankt voor het kijken. Vond je het toch een leuke video dat ik even heb laten zien wat er allemaal voor 1 april grapjes op de DDG server waren gedaan. Doe alvast een like. Wat willen jullie de volgende keer zien in de Mindtopia aflevering? Laat het ook even achter, dan weet ik dat ook weer. En bedankt voor het kijken, doe een like. Vergeet zeker niet te abonneren en check eventjes mijn Twitter, link in de beschrijving. En dan bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Blikje in de water. Doei!